Goedenavond, liefste vriend. Nee, Hoe gaat het met jou? niet goed. Wat is het probleem? Ik voel me zo moe en ik heb een traan. Ai. Oh, daar ook. Oei, 2 tranen. Paniek. Hoe komt dat je niet goed voelt? Ik ben zo moe. En die muggen. Ik moet echt lachen met mijn eigen serie. En morgen moet ik weer aanbeden worden. Allee, dan zit ik er op de stoel. Ik zal even mijn stage nadoen. Oké, 3. Misschien zit je op de stoel. Oké, mevrouw. Waar zijn de vrouwelijke vormen? Oké, zuster. Oh. En daar sta ik dan. In de belangstelling. Ik sta niet graag in de belangstelling. Oké, ik droog mijn tranen en ik ben terug labiel. Nee, stabiel. Oh, ik ben terug labiel. Stabiel! Vriend, Ja. je bent echt moe, want die taalgebruik je echt eruit. Ja, ik kan weer schrijven. Oei, maar ja, is dat wel zeer moe. Zeg, die lens is niet cool. Veel beter. Oh, die lens is niet goed. Ja, die lens was wel goed. Oké. Nu. Bo, Marlies. Ja, ik heb geen vragen Weet je meer. wel, we gaan uit. We gaan We gewoon gaan uit. Jij, ik mag niet tegen u spreken of je wordt vies. Oh, ik was niet vies, ik ga gewoon niet twee dingen tegelijk. Nee. Nee, we gaan uit. Daar kan ik niet eens van genieten. Vandaag? Ja, Allee ik dan. ben zo moe. Nee, we gaan niet uit. Ik zou uitgaan naar uw bed. Oké, ik ga slapen. Allee, je moet niet. Ja, maar nee. Ik wil je niet weg of zo, maar je ogen zijn meer toe dan open. Ja, ik krijg mijn ogen niet meer open dan dit. Ik ook niet wat Volgens van mij is dat een dit. vrij saai filmpje. Nee, je had geen YouTube-filmpje. Slaap wel, beste kijkers. Zou je nog... Marlies, ik zie je zo graag. Ja, Doreen, ik zie je ook graag hoor. Ik denk dat het nu wel genoeg is. Sorry als ik te moe ben. Dag Doreen.